Het gebeurt niet elke dag dat we iemand interviewen die een eigen fanpage op Facebook heeft. Google zijn naam, je komt wellicht veel op Belgische showbiz-websites terecht, maar hij is nochtans geen groot muzikant, voetballer of politicus, maar wel een zakenman uit Mariksum. Sinds hij in Los Angeles woont en hij op tv kwam, kennen u en ik hem als De Lauw, een naam die voor zich spreekt. Ik ben Thomas Lembroek en samen met... Dirk Pieters. Interviewen wij vandaag... Laurens Nijens. Voilà, welkom bij aflevering 307 van De Vierkante Paal. Laurens, dank u wel om ons te woord te staan vandaag. Dat is een hele eer eigenlijk om jullie te woord te mogen staan. Dat is veel te beter, zoveel te beter. Het is nu woensdagavond, 8:45 in België. Dat wil zeggen dat het bij u rond de noon is in LA. 11:45, ja. Oké. Moet je nu werken, Laurens? Wat is dat? Dat je hier zo uw tijd kunt pakken voor een interview halverwege? Ja, het is middagpauze, hè. Dat komt eigenlijk goed uit voor mij, om dat op deze uur te doen. Maar ik had anders sowieso wel er tijd voor gemaakt. Oké, dat is goed om te horen. Voor ons is het ook een ambetant uur. Wij moeten niet werken op deze uur, maar de Ruud Duvel spelen. Normaal, Dirk, niet uw grootste prioriteit dat de Duvel spelen, maar nu wel, hè? Ja, ik moet zeggen, ik denk niet dat ik al 5 wedstrijden van de Ruud Duvels heb gezien, zeker niet vriendschappelijk. Ja. Maar ik moet zeggen, het piekte wel een beetje en ik dan er straks vernam dat Vermeeren zou starten. Ja. En dat ik dan eigenlijk maar... Ja, ik heb een kwartier gezien. En dan was ik eigenlijk al best tevreden, want hij deed dat goed. Dus dan toch een klein beetje fier. Oké. Dus ik heb niks gezien, dus ik hoop een ruime samenvatting te zien. Het is wel graaf, hè, Laurens. Jij bekijkt dat van 10.000 kilometer verder. Maar ja, zo'n een rode duivel uit eigen jeugd, dat hadden we niet verwacht. Hè? Ja. Dat hadden we een paar jaar geleden zeker niet verwacht. En als je naar de voorbije weken kijkt, dan zou het wel eens kunnen dat er nog een bij komt. Valikusha is toch heel goed bezig. Wie had dat verwacht een paar jaar geleden? Kom, wat ons eerlijk zijn. Wie had dat verwacht? Begin van vorig seizoen. Dit is fantastisch. Ja. Goed, misschien ook nog eerst even uw eigen voorstellen voor de mensen die u niet kennen. Want Laurens... sorry, maar ik heb nooit naar die tv-programma's gekeken waardoor dat jij bekend bent geworden. Dus ik ken u van de volksmond, ook omdat jij een Antwerpenaar bent natuurlijk en omdat jij een Antwerpen-fan bent. Maar uw roem is begonnen dankzij reality tv. Kun je dat eens kort schetsen hoe dat is gekomen? Roem, ja. Een jaar of tien geleden... werd mijn zus benaderd om een televisieprogramma te doen hier in Los Angeles, waar ik niet aan wilde meedoen. Maar geleidelijk aan is er dan toch van gekomen. Dus eigenlijk ben ik bekend geworden door de roem van mijn zus. Maar dat is ondertussen al wel een tijdje geleden. Daar zullen jullie mij dan van... Ja, zo is dat gekomen. Eigenlijk heel simpel en totaal zonder dat het de bedoeling was. Ja, en uw zus, dat je nog niet vermeld, dat is Astrid. Ja, Astrid. Brian toen. Coppens. En Coppens nu en ook Nuyens. Ja, inderdaad. Nuyens, dus, ze zit dan nog altijd onder Astrid Nuyens in mijn gsm. Oké. Okay. Geen Nuyens niet meer, het is Astrid Coppens. Het is Coppens, ja. Oké, okay. Toch ook een vrouw die het Antwerps op de wereldkaart heeft gezet, dat mag je wel zeggen. Dat moet je wel zeggen, ja. Dat moet je wel zeggen. En er ook heel fier op is. Terecht, hè. Dus waarom zijn jullie eigenlijk ooit naar de USA verhuisd? Hè? Want dat is al van voor dat programma geleden, natuurlijk. Ik ben eigenlijk op mijn 18 na middelbaar naar de Verenigde Staten verhuisd, naar Michigan. Ik heb daar 4 jaar mijn universiteit gedaan. Dan ben ik terug naar België gekomen, heb ik 1 jaar een master gedaan. Ben ik een paar jaar in België gebleven, een paar jaar gewerkt en dan... was er hier een opportuniteit in de Verenigde Staten in Californië, wat toch geen onaangename plaats is om te... Joel zit daar in de regen, wij zitten hier in het goede weer. Om naar hier te komen. En ik heb dat gewoon gedaan. Ik heb er niet te veel bij nagedacht. Ja. En zo zit ik hier nog altijd. We zijn ertussen... een jaar of 14, 15 verder.
Ja. En, mooi. Ja. Ja. En, dat geen goesting om terug te België, hoeveel... Ja, ik wel. Maar ik heb er een madame zitten die echt niet wil terugkomen. Aston Meijle verhuisde morgen terug naar Antwerpen. Ja. Hey, uw vrouw is ook een Belgische? Ja, een Gentse. Spijtig genoeg voor haar. Ah, ja. Ja, inderdaad. Dus hier wordt Vlaams gesproken in huis. Oké. Speciaal. Is er daar zo'n Belgisch kliksje dan? Of bij vrienden bedoel ik? Is er een, of zijn die ja, gewoon, wij, ik... Nee, mijn vrouw heeft heel veel Amerikaanse vrienden, vooral vriendinnen. Ik hou me eigenlijk alleen maar bezig met aan de Belgen hier. Mijn beste vrienden hier zijn Belgen. Vanavond moet ik bijvoorbeeld naar een event op het Belgisch consulaat, waar dat de meeste van de Belgen ook zullen zijn. En dat zijn altijd dingen om naar uit te kijken. Hoe meer Amerikanen dat je kent, hoe liever dat je de Vlamingen ziet. Is dat zo, ja? Ik vind dat wel, ja. Ik vind als een wel. Volksaard ligt u beter dan de ja, gewone Amerikanen. Ja, dat trekt eigen soort trekt aan. Hè. Birds of a feather flock together. En ja, dat is gewoon zo. Ja. Oké. Okay. Dirk, heb jij vroeger nog De Lauw op tv gekeken dan? Of? Ik denk dat ik De Lauw, en corrigeert me het niet juist is, heb gezien in De Slimste Mens. Ja, dat is inderdaad ook al lang geleden. Ja. Ja. Dat stond mij nog... Ik moet zeggen, ik ken de programma's wel, die dat, met de zus die dat allemaal... Maar daar ben ik ook geen fan van geweest, dus ik heb dat nooit niet gekeken. Ik heb er ook zelf nooit één aflevering van gezien. Nee. Maar dat Nee, dat is ook wel... De Slimste Mens, herinner ik mij dat ik u er ooit wel eens in heb gezien. Ja. Laurens, jij zit dus van Antwerpen, dat kun je niet wegsteken. Heb jij zelf ook ooit geshot... hier in het Antwerpse, als ja. Een manneke? Ja, ik heb vanaf dat klein, heel klein was, vanaf de duveltjes tot mijn, denk ik, mijn 13, bij Merksem gespeeld. Het is nu de City Pirates. Oké. Okay. Jij bent ook van onze papa was daar voorzitter. Ik ben ik heb altijd de brede baan in Merksem gewoond. Ik denk op die vogelvlucht een kilometer van een bosuil waarschijnlijk. Ja. Dus dat verklaart bepaalde zaken, denk ik. Dan is dat vreemd dat we elkaar nooit zijn tegengekomen, want ik kom oorspronkelijk ook van Merksem. Ah, voilà, waar dan? Ik heb zowel op de Brede Baan gewoond als aan de buurt van het Kroonplein. Ah, voilà. Goeie figuur daar. Ik ben op school geweest in Merksem, ook nog. Dus ik heb wel wat jaren... doorgebracht in Merksem. Ah, super. Ja, ik heb de Breda Baan in Merksem. We hebben dezelfde straat gewoond, wel een heel lange straat. Ja. alright. En kwam je dan als klein manneke naar Den Bosch? Of wanneer is de liefde voor de Antwerp gestart? Tja, ik heb altijd heel graag... ik ben altijd natuurlijk een voetbalfan geweest. Ik ben opgegroeid met voetbal. Ik ben regelmatig met onze papa naar de match gegaan. Ik weet dat nog. Als klein ventje. Dan was ik aan het spelen met een bal in de hof. Ik had zo'n wit polootje aan. En er was nog een superclub op de Breda Baan. En je kon er stickers pakken. En die waren zo breed ongeveer. Ik plakte dat dan van voor op mijn polootje. Dan had ik een truikje van de Antwerpbaan. Ik ging inderdaad regelmatig met onze papa. Natuurlijk is dat op een bepaald moment dat de voetbal gaan is gestopt. Hè, want ik ben op mijn bijna 18, ik was zelfs nog in 18 al vertrokken uit België. Mm-hmm. En dan is er daarna natuurlijk niet veel meer van gekomen. De laatste wedstrijd dat ik gezien heb, was toevallig ook tegen Standaard 4-1 overwinning. Oké. Okay. Dat was... Was dat vorig seizoen of begin van dit seizoen? Dat is vorig seizoen, hè. Ik denk dat dat in januari was. December of januari, maar dat was een van die... Ja, inderdaad, dat was dat vorig seizoen, inderdaad. Ja. Ja. Dat is in januari, dat is de laatste keer dat ik in België ben geweest. En ik was zover dat elke keer dat ik naar België kom, er niet veel gebeurt. En ik boek mijn ticketten dat ik eerst even gewoon kijken op de website
of dat er een thuismatch is. En ja, ik kom in december nog eens. En de wedstrijd tegen Westerlo, ik denk de 23e, zal ik aanwezig zijn. Ah, top. Dat is goed. En ja, jij gokt dan om tickets via familie, vrienden? Ja, al mijn vrienden. Dat doe ik niet, nee. Maar al mijn vrienden hebben een abonnement. Er is er altijd wel één of twee die niet kunnen. Vorig jaar ben ik met een Erik van Looijen mij uitgenodigd. Ook een grote supporter, zoals iedereen wel weet. Maar nu is het ticketten van vrienden die verhinderd zijn. Gelukkig. Okay. Dan ben ik zo blij dat toch een keer meedoet met een musical. Je kunt er maar goed mee zijn. Weet je nog uw eerste match op Den Bosch al, als klein manneke? Want jij zegt van 1980, dat kunnen de mensen opzoeken. Dus als jong manneke, ik schets het voor de luisteraar, dan spreek ik over eind jaren 80, begin jaren 90. Ja, er zijn wedstrijden die ik gewoon zelfs niet meer herinner. Omdat het echt heel lang geleden is. Maar een match die mij heel pijnlijk nog bijblijft. Heel pijnlijk vooral, maar spijtig genoeg. En nu kunnen we er allemaal lachen, omdat het allemaal zo goed gaat nu. Ja. Is die wedstrijd tegen Gemial. Ik denk dat we daar zijn verloren mee. Ik geloof dat jullie er pas in een van jullie podcasts nog over bezig geweest zijn. 2-8. Daar zat ik dus met ons vader. En dat was toen op een tribune. En ik weet nog exact waar dat we zaten. Dat was verschrikkelijk. Ik heb veel goals gezien, maar aan de verkeerde kant. Dat is een herinnering die mij heel erg bijblijft. Ik ben ook... Ik heb ook zo 1992 trouwens. 92 was ik 12 jaar, ja. Ja, maar van daarvoor herinner ik me echt niet veel meer. Ik heb daarna nog regelmatige, ik weet niet meer welke matchen dat waren, in de oude business seats gezeten met de papa. Ja. Tribune 2 heb ik veel met de vrienden gedaan. De enige tribune waar ik nooit heb opgezeten is wat dan nu de familietribune is. Daar heb ik nooit gezeten. Dus voor de volgende keer dan. Want dat is nu de oudste nog gebruikte tribune van ja, van inderdaad. Inderdaad. Dus je hebt het geluk gehad. Allee, daar kun je niet aan doen, hè, maar dat is uw generatie. De Bob, die ook meedoet op de podcast, is van dezelfde generatie. Dirk, jij gaat ook niet veel schillen, hè, waarschijnlijk, van leeftijd. Nee, want ik heb die wedstrijd tegen Germen al ook gezien. En dan was ik een jaar of 9 of 10. Dus, Maar dus ik wil zeggen... Dat is niet de oudste. Juistekes. Maar dan kun je zo starten in de generatie van eind jaren 80, begin jaren 90. Dat zijn lekkere binnenkomers. Ik heb minder geluk gehad. Ik ben beginnen zien half jaren 90, na Wembley. Ik heb alleen maar een miserie en verval meegemaakt. Ja, inderdaad. En dan 2 degradaties. En heel mijn generatie. Ja. Ik heb dus geen chance. Je hebt toen die periode gehad. Je hebt nogal fijne periodes gehad op de Antwerpen natuurlijk. Nu is er weer een glorieperiode. Wat is uw favoriete periode? Is dat het kindersentiment, de nostalgie, of toch wat er nu zich aan het afspelen is? Ik denk dat het gemakkelijk is om te zeggen, weet je nog, Wembley. Maar ik heb eigenlijk op die leeftijd, toen was ik denk ik 14 jaar, als ik mij niet vergis. Dat was 93. Of 13 jaar. Voilà, 13 jaar. Je kunt niet zeggen dat dat de periode is die waar je het meeste naar terugkijkt, want eigenlijk besefte dat op die leeftijd eigenlijk echt niet hoe geweldig is dat er toen gebeurd is. Ik denk dat je niet anders kunt dan dat doelpunt dat ons naar eerste klasse teruggebracht heeft, penalty geloof ik. En dan natuurlijk die trap van Alderweireld, ik val in herhaling, maar het laatste match van vorig seizoen, dat is zo'n... Het is heel onrespectvol dat ik het zeg, maar dat is een soort 9-11 moment. Hè? Want je weet, voor de rest van je leven word je toen waard. Ja. Tegen ons moet je dat zeggen. Die Amerikanen kunnen dat best niet zeggen. Ja, 9-11, dat is bekend zo erg. Ja, inderdaad. Maar tegenovergestelde. Hè? Ik denk dat je... het is gemakkelijk om te zeggen, nu, van de gloriemomenten, te zeggen dat dat je favoriete periode is. Dat klinkt misschien wat goedkoop en al wat je wilt, maar... Je kunt dat niet ontkennen. Nee, dat is... We hebben veel miserie meegemaakt. En dat is op een manier nostalgie ook.
Maar ik zou toch niet willen wisselen zo, voor geen geld van de wereld. Ook al hebben we ons goed geamuseerd in tweede klas. Maar nee, hè, dit is net iets aangenamer. Waar word jij ja, dat is toen? Stekte. Waar word jij met de goal van Alderweireld? Je zei, dat is iets wat je nooit vergeet, maar waar word je dan? Ja, in de USA, omdat het een heel straf verhaal is. Okay. Ik was in de USA en dat is eigenlijk... Ik, voor elke match die ik kan volgen, volg ik. Er zijn zelfs momenten dat ik met een pint... Dan moet ik maar aan mijn vrouw vragen, dat je me niet gelooft. Dat ik 's morgens vroeg met een pint in de zetel gaan zitten. En het ergens illegaal stream, ofwel het via de radio volg. Ja. Als ik het kan volgen, doe ik het. Nu, die wedstrijd hadden wij s'avonds een diner. Onze eerste diner die we in ons nieuw huis georganiseerd hebben. Dat was voor mijn vrouw heel belangrijk. Wij moesten nog van alles gewoon kopen. Ook van borden en zo van alles. Toen kwamen we tekort. Nee. In elk geval, de kalf leek verdronken op een bepaald moment. En ja. Die zei van, kom, zet dat af. Er gaat toch niets niet meer gebeuren. We gaan mee met mij naar die winkel, want je moet helpen dragen. Ik heb tegen mijn goestie meegenomen, ik heb wel die oren zien zitten. En ik was nog Peter van den Bent aan het luisteren op Radio 1. En we stonden in het midden van die winkel en ik begin daar een zot te roepen. Iedereen zat er naar mij te kijken. Dat is wat er gebeurd is met die golven Alderweireld. Dus jij kunt niet meer buiten komen eigenlijk sindsdien? Jawel. Ik ben dan een goede klant in die winkel. Dus zou ik die me altijd graag komen. Dus daar was ik. Dat is spijtig, hè? Ze maken het langs alle kanten onmogelijk voor iemand in het buitenland om iets op een tv. Alle prul en alle kul waar niemand naar wilt kijken, van de VTM en de BRT en ik weet niet wat, dat kun je hier allemaal gemakkelijk volgen. Hè? Maar we moeten eens proberen van een interessante voetbalmatch te zien. Dat gaat gewoon niet. En ik vind dat heel spijtig. Ja, dat is de rechtenhouder. En dat zijn ook Amerikanen. Oh. Wat is een klapje doen, ja, de 11. Ja, is dat de 11? Ja, inderdaad. Ja, ja nu Dazone. Ja. En wat doe je dan op zo'n topmoment? Want je zit met je vrouw, ook een Belgische, dus die zal het wel begrijpen. Maar ja, wie belde dan op als je in L.A. zit voor dat te vieren? Of? Als mama en als papa. Ja, die waren ook buiten. Ik denk dat ik heb ongelooflijk veel telefoontjes gedaan die een dag. Ik zit ook in een WhatsApp-groepje. Hoe noemt dat? RAFC, voilà. Dus tijdens de wedstrijd zit er ook iedereen om elkaar te teksten. Ja. Als ik er niet voor kan opstaan voor de een of andere reden en ik vergeet mijn geluid van mijn telefoon af te zetten, dan kan die van ons er ook niet meer lachen. Want dat is ding, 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 ding. Dus ik blijf wel op de hoogte, ja. Ja. En in die Belgische enclave in Los Angeles, zitten er ook Antwerp-fans tussen dan? Of, Dat is de ene, ja. Twee. De meeste van de mensen die hier zitten zijn al zo lang weg dat die echt niet meer met voetbal bezig zijn. Veel ervan zijn echt veramerikaniseerd en kijken naar American football. Dat is iets waar ik nog nooit van mijn leven een heel match van heb kunnen uitkijken. Maar echte Antwerp supporters waar je hier samen mee naar een wedstrijd kunt kijken, als je ze kunt kijken of luisteren, dat heb ik hier spijtig genoeg niet. Maar ik vind dat niet zo weg. Dat geniet ik wel op mijn eentje. die Amerikaanse sporten, spreekt u Danny aan? Baseball? Boah. En American football vind ik echt een belachelijke sport. Dat vind ik echt... ik versta niet dat mensen daar naar kunnen kijken. Niet moeilijk dat je daar geen vrienden maakt. Ik maak hier geen vrienden van. Toen ik in Michigan woonde, dan keek ik heel graag naar de ijshockey. Ijshockey vond ik toen leuk. Ben ik ondertussen ook wel beu geworden. De enige sport waar ik hier af en toe eens een keer naar gaan kijken, is de baseball, de Dodgers. Waar iedereen wel een pitcher van heeft. Dat doe ik wel eens graag. Maar niet overdreven, eigenlijk. Nee. Ja, zo'n baseball, dat is op karakter bekend, hè, dat je zo'n hele match moet zien. Ik heb het één keer gedaan in Canada. En dat is toch wel 2,5-3 uur dat je kwijt bent. En op zich, ik hou wel van alle sporten, maar die mannen pakken hun tijd op dat veld ook. Hè. Als je al van voetbal klacht, dat soms lang duurt bij spelervattingen. Weet ik allemaal, bij baseball, dat is 3 minuten niks te zien. Dan smet er een, daar klopt er een.
En dan vangt er misschien niet in, en dan is terug 2 minuten niks te zeggen. Ja, speciaal. Toch hadden er toe voor pinten te drinken, dat is al. Ah, wel, voilà. Dat is de enige reden dat ik daar naartoe ga. Is omdat je een excuus hebt om 300 stuk pinten te kunnen drinken. En noten te eten. Noten? Ja, van die pindanootjes. Hè. Ja. En dan ben ik al een paar keer naar de Lakers gegaan, maar dat interesseert mij ook eigenlijk zo hard niet. Basketbal. Tennis zie ik heel graag. We hebben de US Open geweest dit jaar. Tennis en voetbal, bam. Ja, oké. Okay. Met tennis kom je wel aan het trekken dan. De MLS, daar nooit verleid geweest om een match te gaan zien. Er zijn 2 grote voetbalteams in LA. Ja, ik ben de Galaxy ben ik verschillende keren geweest op uitnodiging in de tijd, nog toen dat Jelle van Damme hier speelde. Okay, ben ik een paar keren gaan kijken. Maar dat is een niveau, ik kan daar niet naar kijken. Ik vind dat echt, dat is allemaal zo traag. Geprut. En ook die sfeer is anders. Ik wil nu niet grof klinken, maar ik voel, je zet daar ook de enige Europeaan in dat stadion. Er wordt zelfs geen Engels gesproken. Hè. Dat zijn allemaal Hispanics. Ja, echt waar. Ja. Maar je voelt je eigen principe. Je zit daar in het buitenland in zo'n stadion. Dat is niet gelijk naar een bazaal komen. Hè. Dat verstaan we wel. Maar in de ambiance, ja, dat is, het zal niet gelijk de Bosal zijn, maar ik heb ook al wat beelden gezien. Dat het begint wel te komen, want 20 jaar geleden was dat een drama, maar nog het schijnt begint het al wat te beteren. Hè. Maar jij bent er een betere getuige van dan ik. Ik vind het allemaal nogal gemaakt, eigenlijk. Ja. Ik ben echt sinds dat... Ja, inderdaad. Het is echt gemaakt. En wij voelen, de Amerikanen voelen dat niet, maar wij voelen dat. Mm-hmm. Ik heb het geluk gehad, om over het anders te beginnen, om u te interviewen, Laurens, ik weet niet of je dat nog weet, met RAFC-TV, want ik heb een tijd voor de club gewerkt. En dat was in 2013. Ik heb dit interview voorbereid natuurlijk. Het was in 2013, lang geleden, Jimmy Floyd Hasselbank als coach. Het was september. Oh, dat en tegen Eupen. Land. Tegen Eupen, inderdaad. En toen was jij ook heel optimistisch over de toekomst. En zelfs heel nabije toekomst. Want je wordt vervuld van het gevoel dat we gingen promoveren dat seizoen. Ja, dat was toen niet, hè. Maar dat was september. Toen waren we allemaal nog wel. Ja. Ja. Maar ik vond dat ze toen goed gespeeld hebben. Ze speelden... Ik vond dat toen een goede match. En je merkte ook dat de tegenstanders op een bepaalde manier kwamen spelen, maar ze wisten dat wij eigenlijk wel een goed ploeg waren. Ik herinner me dat nog. Ik had toen een roze hem aan, dat weet ik ook nog. Ik was beschamd dat ik daarna mee een roze hem op RAFC-TV kwam. dat weet ik niet meer, man. Ja, dat iedereen heeft van die beschamende momentjes, hè, met Hasselbank. Ja. Och, jongen. Vertel. Ja, dat moet je allemaal zeggen. Nee, ik durf dat niet. Ik heb al genoeg gehaald. Ze sleuren mij er graag door, omdat ik is als persverantwoordelijke dan in die piepkleine perszaal in de oude tribune 1 tussen Hasselbank en Reggie Van Acker zat. En Hasselbank verweet Van Acker van alles. Van Acker was hier toen komen gelijk spelen met Hoogstraat, als ik me niet vergis. Ja. Zo'n typische non-match dat die veel tweedeklassers hier dan kwamen spelen. En Hasselbank was kwaad en alleen. Ik heb daar allemaal goed voorbereid. En jij hebt niet met die spits gespeeld. Je speelt 20 matchen met die spits. En hij is wat die verwijten gingen over en weer. En ik zat er zo tussen. En letterlijk, zoals ik nu aan het doen ben, van mijn pintje te drinken. Zo. Dus daar lachen ze mij geir mee uit. Ik weet niet wat die mensen die mij uitlachen graag hadden dat ik had gedaan in die positie. Maar ik was redelijk onmachtig daar. En de Hasselbank is nog een brede minks. Allee, van Karuur, is geen dikke, absoluut niet. Ik zat daar echt zo als een sardientje tussen die twee ruziemakers. Dus, dat zou ook op YouTube moeten gaan. Dat is ook zoeken. Not my proudest moment. Ja, je kunt er zelf niets aan doen, hè. Nee, dat moet ook ergens 2013. Dat komt heel veel terug zo in WhatsApp-groepjes. Zo, het moment dat een Thomas van zijn pintje zipt, zo... Ja, dat zijn memes geworden in onze WhatsApp-groep. Ja.
Maar goed, je was toen optimistisch, terecht, hè, want we toen in september 2013, dat was dat jaar hè, dat we 2-7 gingen winnen op Heist. En nog een paar andere matchen in augustus, echt heel goed tegen. Dus iedereen had het gevoel van, ja, deze is ons jaar, Hasselbank, wereldklasse op de bank enzovoort. Of zet jij gewoon altijd een optimistische mens, Laurens? Hoe ziet dat? Zet jij iemand die het glas half vol ziet in de sport of eerder half leeg? Ik ga eerlijk zeggen, eerder half leeg, want ik maakte mij een paar weken geleden bijvoorbeeld zorgen over het niveau van het spel. En dan ineens spelen die wedstrijden tegen Genk, tegen Standaard, en dan is het terug met glas bijna vol. Hè. Nu, ik ben zeker en vast niet altijd een optimist. Integendeel zelfs. Zo hebben we er nog, hè, Dirk? Wees welgekomen in ons groepje, de depressieve days. Nee, maar dat is niet pessimistisch, dat is realistisch. Hè. Als je een heel seizoen blijft spelen zoals je een paar weken geleden speelt, dan komt er niet veel van. Hè. En ik vind dat we ook niet mogen kijken naar de resultaten in Europa, want dat zijn gewoon ploegen buiten categorie. Daar mogen we niet depressief van worden, maar als je ziet wat er nu de voorbije twee weken in de Pintjesliga aan het gebeuren is, dan mogen we toch wel mogen content zijn. We moeten gewoon hout vasthouden dat er bepaalde spelers niet hun voet omslaan, zal ik maar zeggen. Ja, absoluut. In onze tuur, nu weer aan de slag met de duivels, maar die speelt zoveel matchen. Maandenlang om de 3 dagen bij wijze van spreken een match voor die jongen. Hopelijk houdt zijn lijf dan nog vast. Hè. Ja, het ziet er goed uit, hè, voorlopig. Ja, absoluut. Hoe schat je dat in? Je hebt ook veel miserie meegemaakt met ons. Nu doen we het goed. Vorig jaar een dubbel. Wat denk je voor dit seizoen? Als jij een bescheiden inschatting mocht maken over wat zijn uw verwachtingen dit jaar? Deze jaar kan het opnieuw. Hè. Ik denk dat we wel onze grootste concurrent wordt volgens mij en dat het waarschijnlijk niemand verwacht in het begin van het seizoen. Oké, Union, dat weten we. Hè. Maar ik had niet verwacht dat Anderlecht zo'n groep spelers ging kunnen samenbrengen. Ben ik toch wel van verschoten. Ik denk dat we daar ook rekening. Ik denk dat Union en Anderlecht gaan worden waar dat we het meeste rekening mee moeten houden. Union kan dit ook niet volhouden, denk ik. Die gaat op een bepaald moment is gaan beginnen verliezen. En als je in die hoek terechtkomt, dan kan het snel gaan dat zakken. Mm-hmm. Dus ik denk dat dit seizoen alles kan. Ik denk dat dus, ik schat ons dit seizoen, ons kansen zelfs hoger in dan dat ik op dit moment van het seizoen, vorig seizoen, onze kansen niet schatte. Maar dit seizoen kan alles, denk ik. Er zijn verschillende ploegen die kampioen kunnen worden. realistisch zeker. Ja, maar dat is, ik vind uw realisme veel positivisme uitstralen. Dus, en op zich is dat straf, hè, als we gewoon even het Belgisch voetbal beschouwen. Vorig jaar lag het ook open. Ik wil zeggen, de klassieke topclubs, Brugge, Anderlecht, Standaard, die presteren niet meer. En wie vorig jaar is tussen ons Genk en Union gegaan. Dit jaar, wie stond er van boven ook? Union, Gent. Wij komen er wat aan. Anderlecht is nu al terug bezig. Maar ik heb zo steeds meer het gevoel dat de hegemonie in België is wel helemaal weg. Hè. Het wordt onvoorspelbaarder en dat is wel plezant. Dat is plezant. Zolang dat je bij die grote clubs hoort, is dat plezant natuurlijk. Ja. Dat Brugge het nu laat afweten, dat is ook maar een momentopname, denk ik. Standaard zit er wel mee een probleem. Ik vind dat eigenlijk spijtig voor hun coach, want ik vind die een Hoefkes eigenlijk een sympathieke gast. Amai, dat is heilig schinnen hier. Ik vind dat een vriendelijke mens. Ik kan er niet aan doen. Dat is gewoon zo. Maar Standaard ziet er niet goed uit, denk ik. Maar Brugge, dat is een momentopname, die komen sowieso terug. En wij moeten zien dat we er blijven staan, want er komt een gevaarlijke periode aan in de winter. Ja. Er zouden spelers kunnen vertrekken. Dat is bijna onvermijdelijk, denk ik. We moeten zien dat die degelijk vervangen worden. Hè. Maar dat is ons job niet, natuurlijk. Ja. Maar soms pretenderen we dat wel. Zo. Zo plezant om te doen alsof. Ik zie het ook al
optimistisch tegemoet. In de zin van, het is onvoorspelbaar. En vorig jaar zijn wij de lachende derde geworden na die laatste match. Dat zou zomaar opnieuw kunnen dit seizoen. Er zal wat meer geluk bij komen kijken. Vorig jaar hadden ze die luxe van die eerste 9 matchen. Hè. Dat deden nu niet. Ja, dat was ongelooflijk. Nee, inderdaad. Want op Twitter zijn er van die mensen die statistieken bijhouden. Ik apprecieer die mensen. En waaronder ene die zo bijhoudt van hoeveel punten doet club X, Y en Z het beter of slechter dan vorig seizoen. Dus wij stonden er altijd zo dik in het rood, -10 punten. Maar dan denk ik van ja, het kan ook niet anders. Ja. Je hebt het vorig jaar de max. Dus daar moeten we ons niet op blind staren. Hè. Nu draaien we een iets gemiddelder seizoen, denk ik, maar... Alles kan nog, Dirk. Maar de concurrentie zal het ook afweten. Dus, ja. Ja, dat is zo. Dus, ik vind deze eigenlijk nog beter, want dan blijft zo wat dat achtervolgen en dat houdt je wel wakker, denk ik. Zo, hè. Inderdaad, waar 9-9 haalt en je blijft met maximum van de punten zitten. En je verliest dan een paar keer, dan gaan we het rap berg af. En ik denk dat je nu zo wat die drive hebt van je moet... blijven aansluiten, dus die piek blijft er wel in zitten. En ik heb dat eigenlijk liever, en naar het einde van het seizoen wat meer pieken, dan dat je die eerste wedstrijden allemaal wint en dan serieus een diep kent. We hebben nu een diepje gehad, maar het lijkt erop dat we toch terug zijn vertrokken nu. Hè? Ja, voilà. Penalties, bijvoorbeeld. Ja. Ja, dat is een belangrijke. We hebben al die gemiste penalties van dit seizoen hebben al gehad. Vanaf nu gaan we er allemaal in. Ja. Laurens, we hebben een paar vragen ook van onze luisteraars gekregen. Wat je aangekondigd dat je hier ging zijn. Op Instagram, en Blondeel is de naam van de persoon die de vraag stelt. Die vraagt, wat is uw schoonste herinnering op tribune 2, specifiek? Oh, dat is al heel lang geleden. En op tribune 2, dat waren eigenlijk de minder aangename tijden. Ja. Ik denk de schoonste herinnering... die je kunt hebben als supporter nu, want ik kan er niet zomaar één uithalen, is gewoon terugkijken naar de miserie waar we in zaten. En dat je daar rond u kijkt, met hoeveel men dat je er samen naar de miserie zat te kijken, en naar de smerigste wc's van heel België moest gaan. Ik denk dat de schoonste herinneringen eigenlijk net die momenten zijn om er terug te kijken in tribune 2. En je ziet dat we geëvalueerd zijn. Ik denk dat voor mij is het belangrijkste. Nou, dat snap ik wel, die mening. Want inderdaad, tribune 2, daar hebben we ook mooie matchen gezien. Vooral in tweede klas dan, mijn generatie. Ja. Maar het is inderdaad zo, dat gevoel van verbondenheid. En wat ik altijd zo plezant vond op tribune 2, is dat je kocht een ticket voor tribune 2. En niet voor plaats X op rij zet. En dat was zo plezant, want je kon effectief heel makkelijk van vriendengroep Ginter linksboven naar Famille rechtsonder en dan in het midden samen nog afspreken voor een pintenpak met een D. En dat ging allemaal. Allee, ik was toch zo iemand. Je hebt ook mensen die zo op hun vaste, altijd op hun vaste plaats zaten. Ik was niet zo iemand. En dat was niet plezant. En dat kun je nog altijd, maar het is toch veel moeilijker nu, waar dat je altijd het klassieke systeem hebt van vaste plaatsen. En dat is ook een van de redenen. Ja, dat is ook een van de redenen dat iedereen zou natuurlijk graag een stadion afgewerkt zien, maar er is niemand dat graag tribune 2 ziet verdwijnen. Hè. Nee, dat zou ooit wel van... Ja, inderdaad, maar dat is, je zegt het nu juist gelijk dat is. Dat was dat gevoel van dat een Antwerp gewoon op een boshaal op tribune 2. En inderdaad, je komt elkaar er elke week tegen. Het maakt niet uit welk ticketje dat je gekocht hebt of wat er op een moment staat. Ja. Alright, nog wat vragen. Er wordt uw mening gevraagd, Laurens, over de Rode Duivels, als je die wilt geven. De vraag is van Erik Michiels, 65 op X, moet ik zeggen. Waarom Spileers naar de Rode Duivels overhevelen als onze Zenuw van den Bos toch al meer ervaring heeft in de Champions League en beter presteert? De vraag is eigenlijk, waarom speelt de Zenuw nog niet bij de Duivels? Had jij dat verwacht dan, Laurens? Ja, ik kan er heel simpel antwoord op geven. Dat is de keuze van de bondscoach natuurlijk. Maar ik denk dat met deze bondscoach dat we... je kunt veel dingen in vraag stellen, maar we vroegen ons eigen een paar wedstrijden geleden ook even voor mijn Vermeer die was opgeroepen. En kijk, Vermeer start nu. Dus ik denk dat Zeno zeker en vast niet
niet moet treuren. En deze kans zal wel komen. Ik denk wat dat betreft is wel een heel eerlijke bondscoach is. Ja, dat kan best. En, allee, Dirk, ik weet niet hoe jij het ziet, maar ik denk dat we Van den Bos ook... je kunt niet eisen dat hem erbij is. Wat we bij Vermeer wel wat meer konden. Hè? Die had al een dossier. Je kunt inderdaad met Vermeer en Keita en Balikwisha kunnen nog een beetje beginnen. Allee, Balikwisha verdient dat voor mij ook nog niet, maar dat zijn wel mannen die er tegenaan leunen of kunnen gaan tegenaan leunen. Mm-hmm. Maar dat kun je momenteel van Zeno niet zeggen. Alhoewel dat ik dat wel begrijp, dat je dat ook raar vindt aan een Spileers bijvoorbeeld... wel opgeroepen wordt, terwijl dat voor mij ook niet de man is. Hè. Dan vind ik dat er bij iets kleinere ploegen, en dan met alle respect, maar de Cercle Brugge minstens even goede spelers of verdedigers zitten dan bijvoorbeeld een Spileers. Maar ja, dat speelt bij Brugge en dat is ook een van de redenen waarom ik nooit niet zo'n fan ben van het internationale voetbal. Die coaches, ja, weet je, dat is altijd niet even fair. Weet je. Ik zeg niet dat dat vriendjespolitiek is, maar... Ja, die hebben hun favorietjes en dat is met een club als voetbaltrainer toch nog altijd net iets anders. Maar ik vind als international gaan er zoveel spelers scouten. En je kunt ook niet echt goed doen, denk ik. Hè. Ik bedoel, wij willen natuurlijk allemaal dat Keita speelde en Vermeer speelde en onze spelers. Maar ja, die van Brugge willen dat ook. En zelfs die van Kortrijk vinden dat Avenatti bij wijze van spreken zou mee mogen. Maar ja, dat is een job van een bondscoach. En dat is jammer. Je bent toch nooit niet tevreden. Nee. Nee, maar ik denk dat van alle bondscoaches die we de voorbije jaren gehad hebben, denk dat je met deze altijd een eerlijkere selectie gaat krijgen. Voor de een of andere reden, denk ik. Je kijkt naar statistieken en cijfers, denk ik. En ik denk dat die ander meer het gut feeling handelt. Dus ik denk dat de kans voor jouw gasten om erbij te komen, als je iets bewijst bij deze bondscoach, veel groter is dan ervoor. Ja. Een keer de nul houden in de Champions League zou ook al helpen, natuurlijk. Daar zijn we nog niet. Nog een vraag. Een heel persoonlijke, Laurens. Van Tom Stappers. Die vraagt, weet jij nog dat ik en Hans Red Magic, Hans Bressing, die ook meedoet met de podcast, hun meet and greet opmerkzaam verstoord hebben met wat Engelse groundhoppers? Ik heb dat er straks gezien op Twitter. Ik weet dat dus niet. Oké. Okay. Je weet dat niet meer. Ik dacht van alle. Ja? Dan word jij misschien nog zatter dan de Tom Stappers en de Hans. Zo. Ja, ik weet nog wel dat ik daar gewist ben. En ik weet ook nog wel dat dat gezellig was. Maar dat weet ik spijtig genoeg niet meer, sorry mannen. Oké, dat is niet erg. Maar het zijn twee gekende figuren om de Antwerpen. Ja. En dan nog iemand. Ik denk dat hem moet refereren naar iets wat er op tv dan is gebeurd. De naam van de persoon is Pisbeek Tribune 2 op Twitter. Ligt er nog altijd een zak chips op uw nachtkastje? Dus ik snap de vraag niet, maar dat zal aan mij liggen. Ik had vroeger, ik weet ook niet meer hoe dat... Dat zal op de tv geweest zijn, zeker. Ging ik soms slapen, ik nam een zak chips mee. En als ik zo nog wat chips eten in mijn bed. Terwijl ik tv aan het kijken was, maar sinds ik niet meer alleen woon, is dat niet meer gebeurd, spijtig genoeg. Nee. Je kunt het niet maken, hè. Nee, als je vrouw naast je ligt. Pintje, dat gebeurt nog. Pintje meenemen, dat kan nog. Maar die krummels in dat bed... Nee, niet dat ik zelf niet wil zijn. Nee, inderdaad. Nog één dingetje dat ik hier had opgeschreven. Het viel mij op dat jij ook enthousiasme had rond Act As One. Voor de jonge fans, die kennen dat niet. Het initiatief eigenlijk van fans om de club te redden op een bepaald moment. Ik spreek over 2011, 2012, 2013 ook. Door een soort fondsenwerving. Crowdfunding eigenlijk, ja. Crowdfunding, voilà. En financieel een positie te bekomen om er te zijn wanneer de club het nodig had. Jij had u er ook uw gezicht aan verleend toen. Wat weet je nog van die periode? Dat was niet de beste periode. Hè? Inderdaad. Ja, nee, ik denk als supporter. Ik denk dat je daar wel was een paar honderd euro of zoiets kon schenken of zo. Om de club terug financieel. Ik denk dat ze ook wat inzicht wilde bij het bestuur, et cetera. Ik denk dat op die moment nodig was, hè? Zowel financieel als beleidsmatig om als supporter toch
iets te zeggen te hebben. Dat is op dit moment niet. Denk, bestaat er nog echt eens van? In NAVO dat opgeheven is? Of? Ja, in NAVO. Maar die hebben geen vertegenwoordiging in bestuur, veronderstel ik. Jawel, nee. Dan, en niet in bestuur van de club. Hè, nee. Maar de VZ2-actors van bestaan nog. Er wordt nog geleid en er zijn nog vergaderingen. Die stoppen dat we ze niet meer zo nodig hebben. Hè. Nee, het is waar. Maar dat is nog altijd een beetje de vraag van wat moet ermee gebeuren. Want ja, er staat een paar honderdduizend euro, denk ik, op die rekening. Hopelijk zat er nog altijd. Maar inflatiegewijs is dat ook niet zo interessant om dat daar gewoon te laten kamperen. Het komt niet meer in de actualiteit, ik zal het zo zeggen. Het bestaan nog, de VZ2 bestaan nog. Ik ken de mensen die daar aan het hoofd staan. Maar die zijn ook zwaar wachtende. Die hebben geprobeerd, ook nog met de Paul Gijsens in die periode, om terug gesprekken aan te knopen. Even zo de indruk had, ja, hij wil wel luisteren, maar dan toch ook van... Ja, over peanuts, hè, voor hem, een paar duizend euro. En dan inspraak doelde, ja, nee, hè, dat, in de wereld van Paul Gijsens gaat dat niet binnen. Nee, dat dacht ik al. Ja. Nee, maar laat die VZ2 maar rustig blijven bestaan, dat weet ik nooit. Ja, dat is, hè. Ik ben ook van die mening. Ja, natuurlijk. Hoe goed het vandaag ook gaat, en ik hoop dat die mooie rood-witte dagen nog decennia duren, maar er komt een dag... Dat ons het geluk niet is beschoren, hè? Ja, maar elke club maakt dat mee, hè? Voilà. En we hebben er dichtbij gestaan vroeger, verschillende keren bij het faillissement. En dan is het beter als er al iets staat om voilà, te bouwen. Voilà, dus inderdaad. Mijn mening is, laat Actas Wander maar zeker, in de schaduw 100%. Bestaan. Die moeten nu niks doen, maar laat dan nog maar even kabbelen. 100%. Dirk. Maar dat wil ik eigenlijk vragen, Laurens, is dat... Zijn jij erover benaderd geweest? Wilde jij je bekendheid, zeker op dat moment, verlenen? Of ging je interesse dieper? Dat wil ik vragen. Ik weet dat niet meer, want dat is ook weer zoiets in de periode dat ik al hier was. Hè. Ik denk dat ik gewoon van het bestaan daarvan op de hoogte ben geraakt en gewoon gezegd heb, oké, kom hier, doe wat mee. Dat weet ik eigenlijk niet meer. Als ik die vraag vroeger had geweten, dan had ik ze kunnen gaan opzoeken dat allemaal gekomen is. Maar die had dat gewoon van horen zeggen is en oké, hier doen ook aan mee. Ik denk, heel mijn vriendenkring heeft eraan meegedaan. Dus het zal daar wel wat mee te maken hebben. Nou, alright. Dirk, heb jij nog vragen voor meneer Nijus? Ja, dat is zo een beetje het voetbal qua Antwerpen nu. Wie is voor u uw favoriete speler momenteel? Dat is zo iemand dat gezegd heeft, door de goal van Toby, of gaat het dan toch voor de verjonging van Tuur, of is het dan de verrassing die dat we niet verwacht hebben? Je kunt niet anders dan zeggen Alderweireld. Hè? Je kunt ook niet anders dan zeggen Vermeire. Dat zijn voor mij de mannen. Ik heb ook voor de een of andere reden altijd... Ik sport ook altijd heel hard voor Bataille. Voor de een of andere reden. Ik weet niet wat dat komt. Een gast... Ik vind het erg. Ik wil niet cliché klinken, maar je moet verschillende namen laten vallen als je die vraag krijgt. Nee, Janssens, daar moet je toch heel veel respect voor hebben. Een spits die je zo komt meewerken. Je zou bij wijze van spreken denken dat ze die beter bij Club Brugge hadden kunnen gebruiken. Want je maakt golen en die speelt dat echt werkvoetbal. Hè. Dat zijn fantastische kerels. Hè. En natuurlijk, de Ricci, onze keeper. De laatste week is misschien niet altijd perfect, maar het is omdat hem zo onberispelijk heeft gespeeld dat de kleine foutjes opvallen. Ja. Maar als ik echt eerlijk moet ik zeggen, Alderweireld. Ik weet nog dat ik was in België in augustus vorig jaar. En ik woon in Los Angeles. Hè. Regelmatig, als ik hier op restaurant ga, zit er een bekende acteur of The Rock, bij wijze van spreken, aan de tafel naast je te eten. Dat doet mij niks. Ik herken die mensen soms niet. Ik was gewoon eten met mijn ouders in de Vogelenzang in augustus vorig jaar. Wie komt er binnen? Ik had er een paar tafels naast mij zitten met zijn vrouw en kind of kinderen, ik weet het niet. Een Alderweireld. En ik was echt starstruck. Dat komt dan voor iemand in het gewoon is om hier Oscar-winnaars tegen te komen. Ja. Nee, ik was starstruck.
Yes. Dat beantwoordt waarschijnlijk uw vraag. Ja, inderdaad. Alright. En zo door de away Barcelona, heb je er ooit om gedacht voor toch over en weer te komen voor die away? Maar dat is toch, allee, je spreekt toch over de match, hè? Dat is toch redelijk uniek dat we dat meemaken. Ja, als ik heel eerlijk mag zijn, kijk ik meer uit naar mijn match tegen Westerlo in december dan op verplaatsing in Barcelona, wat trouwens niet het stadion van Barcelona was. Maar voor mij, een match van de Antwerpen kun je toch niet beter zien dan op de Bosuil zelf. Allee, ik begrijp wat je wilt zeggen. Ik begrijp dat het is ongelooflijk dat wij tegen Barcelona gaan spelen in Barcelona. Ja. Maar je kunt mij geen groter plezier doen dan mij gewoon op de Bosuil te laten gaan. Dan kunnen wij bij deze het momentje van BV / Successo afvinken dat je dat absoluut niet bent. Want het feit dat je liever Antwerp-Westerlo ziet dan Barcelona-Antwerp, ja, dat zegt genoeg dat je veel meer houdt van het traditionele en het authentieke van vroeger dan het nieuwe, moderne, Europees geldmachtspelletje. Dus ik hoorde er straks sowieso ook was aan bezig van de lauw. En mijn kinderen die bezagen mij alsof dat ik iemand uitsprak die dat ze nog nooit van hun leven hebben gehoord. Maar bij anderen hoort dan zo, een BV, hè, dat is zo typisch, hè, die komen nu kijken. En het feit dat je dan het antwoord geeft dat je liever Westerlo ziet tegen Antwerpen dan Barcelona, dan denk ik dat we bij deze mogen zeggen dat je absoluut niet bij het succesvol volk hoort van de Antwerpen is nu populair, dus we moeten gaan kijken. En dat zie je dan ook, hè, vind ik. Ja, dat is mooi om te horen. Ja, het is ook zo. Allee, dat is een compliment. Dat fenomeen hoorde overal natuurlijk, maar op de Antwerpen helaas ook. Allee, helaas. Ja, ja. Het is wat het is. Maar dat is zo plots, als het goed gaat, dan komen het alle kieren en sleutelgaten, bekende koppen gekropen die dan zeggen, oh, ik ben altijd voor de Antwerpen geweest. En ik denk, ik heb 10 jaar op de Antwerpen gewerkt en ik weet wie dat er tickets vroeg en wie niet. Ja. Ja, en dan denk je van, nee, ik heb dat nog nooit gezien. En ook niet zeggen van, ik zat op een 2. Nee, hè, ook niet. Nee. Dat ik dichte supporters. Sorry, zeg maar. Nee, ik wou zeggen, je hebt evengoed ook wel bekende koppen die bewust niet gezien willen worden. Dan Erik van Looy, als hem niet zo gekend was, dan... Allee, die doet dat niet om gezien te worden. Maar evengoed, het is niet mijn favoriete politicus, maar ik wil het wel vermelden. Een Wouter van Bezien, bijvoorbeeld. Die heeft een Antwerp nog nooit gebruikt om voor politiek gewin. Maar ik weet wel dat hij altijd gaat zien met zijn zoon. Dat vind ik dan wel... beter of meer geloofwaardig dan allerlei politici die gewoon de laatste 5 jaar hebben verkondigd dat ze fans zijn. Gewoon omdat ze weten van, er zit veel volk en dan ben ik populairder. Andere kant van het politiek spectrum, Annick de Ridder, die is er ook al 20, 30 jaar. Dat is een echte supporter, inderdaad. Ja, sowieso. Maar dat succes supporters... Je moet dat zien als iets positiefs, want dat wil zeggen dat je goed bezig bent, dat je mensen aan het stadion krijgt. Ik was dat gesprek met mijn mama aan het voeren van het weekend. Die zei, als je zo naar de samenvattingen kijkt op een tv, al die jongeren, dat is een heel ander publiek dan vroeger. Een heel positief publiek heb ik de indruk. Succes komt met succes supporters, dat wil gewoon zeggen dat je goed bezig bent. Maar voor mij zijn dat even goed supporters. Dat is mooi. Alright. Dirk, had jij nog wat? Ik ben door mijn lijstje, hè? Dus jij moet Ik denk dat ik ook stilaan door het lijstje ben. Ik was er straks nog eens even toch een kleine voorbereiding aan het doen. Ik ben dus op scrollen op de Lauzen en Instagram. En ik weet dat mijn madame zo iets kwam piepen en die zei van... Oh, en die vrouw, kunnen we die niet interviewen? Want die was wel geïnteresseerd meer in het vrouwelijk schone... Uw vrouw was meer geïnteresseerd in... Ja, die vindt sowieso een vrouw veel aantrekkelijker om in het te kijken dan een man. Dus ik kan dat alleen maar positief vinden. Oké. Ja, nee. En aangezien dat er inderdaad wel wat foto's op stonden... zij kennen die blijkbaar qua naam. Ik viel eigenlijk helemaal uit de lucht, want ik had geen flauw idee wie of wat dat zij was of deed. Maar zij was wel blijkbaar op de hoogte, dus... ik zeg, maar dat is jammer genoeg niet het punt. Het zal enkel met de lauw zijn, dus... Ja, de volgende keer. Voetbal gaan. Ja. Maar normaal gezien ging mijn vrouw meekomen de 23e. Maar ze gaat achterblijven in Los Angeles. En dat ze elkaar kunnen leren kennen.
Ja, dat is interessant. Je mist die kans. Volgende keer. Laurens, we gaan nu terug aan uw dagtaak laten verder doen en hard werken. Misschien tot in december op Den Bosuil. Sowieso. Merci nogmaals voor het interview te doen. Geen succes, BV supporter. Dat is bij deze bevestigd. Dank u. Het was afgevinkt. Het was mijn bijzondere eer om aanwezig te mogen zijn in jullie legendarische podcast. Oké, dus jij luistert ook, ook als je... Ik luister, ik slaag er heel veel over. Die van jullie en dan die van Dingen doen er ook graag. Van het Nieuwsblad, met de Janko. moet dat eruit geknipt worden. Dat hoor ik graag als ik... Ja. Oh, sorry, nee, je viel weer weg. Je wordt juist aan het zeggen, die van Nolle beluister ik. En dan ook die van... En dan heb ik het niet meer gehoord. Ah, dat gaat er geen uit. Die van Dingen van het Nieuwsblad, met Janko Beekman. Oké. Okay. Ja, knippen we dus uit. Dat mag. Eerst Karel Hoefkes en nu... Ja. Wat heeft die mengsel om iets dan? Wel, eigenlijk zijn er ook niet echt tegen, maar ik moet zeggen, die hebben me eigenlijk diep teleurgesteld dat je als coach, wat was toen dat ze in Porto zijn gaan winnen met 0-4, denk ik, of 1-4, en dat die er echt zo stoïcijns kalm en zo arrogant naast dan uitstond. Dat die niet echt zoiets. Ja, en dan had ik zoiets van als coach, weet je, als je 0-4 gaat winnen, je hoeft niet à la Mazou de plein helemaal over te sliden op je knieën, maar... Ja, dan zo op die persconferentie, ja, nee, ik ben nooit niet zo en ik blijf rustig. En dan had ik zoiets dat je 0-4 gaat winnen op Porto en je bent echt ijzig kalm. Ik bedoel, Van Bommel is ook niet de meest, buiten dan met de winning goal van Toby Alderweireld, dan ging je even helemaal buiten westen. Maar dat je eraan zo langs die lijn staat, je 0-4 wint, dat toont dan wat emotie. En ja. daar heeft hij voor mij wel zo wel wat afgedaan. Daar had hij me gelegen. Ja. Ik denk voor de meeste Antwerpfans, ja, omdat hij een verleden bij zowel Brugge als bij Beerschotten, dan kun je al niet meer veel goed achter. Ik moet zeggen, ik ken de Mings eigenlijk niet. Dat mag me positief verrassen. Bon. Ik kan het hier laten en dan kunnen we nog een beetje zien van Arthur Vermeer bij de Rode Duivels. Laurens, merci nogmaals en hopelijk tot op de morgen. Graag gedaan, mannen. Ja, in december. Bye-bye. Ciao. Bye-bye.